De een vindt in weekend Centerparks verschrikkelijk en voor de ander is het een nachtmerrie. Laten we de cijfers eens bekijken. Dit zijn 4 verschillende onderzoeken, maar ze zeggen allemaal ongeveer hetzelfde. Maar je hoeft volgens mij geen wetenschapper te zijn om af en toe keihard gelijk te hebben. Doe maar eens even. Uit die comfortzone. Ja, ik zie het gebeuren. Prachtig. Als je tijd hebt om te zoeken naar geluk, heb je geluk. Ja, de werkelijkheid is vaak dit. Ze zijn wel gelukkiger dan mensen in een Fiat Multipla. Wij stonden aan het begin van de avond qua tevredenheid op een 7,5 op plek 4 van de wereld. En met een 8 zijn we nu veruit het gelukkigste land. En ik wens jullie vooral heel veel geluk. Dank je wel.